Het is natuurlijk griepseizoen. Maar we hebben nu te maken met een ander soort koorts. Carnavalskoorts. En dat begint de 11e van de 11e. Maar nu begint het toch heel erg te kriebelen. En we zijn nu in Sint-Jansteen, Hulst, om te kijken naar alle mooie wagens. Kijkt u mee? Hi, ik zag jou prutsen met een stuk schuim en hout. Wat ben je allemaal aan het doen? Want hij is nog een beetje witjes, hè? Ja, ik ben die flap aan het maken. Voor ons hoofd. Flappen. En wat voor flappen worden dat dan? Van die ronde flappen waar je aan zijn helm zetten. Ronde flappen aan zijn helm. En hij moet ook nog een kleurtje krijgen. Ook nog een kleurtje krijgen. Gaat dat lukken? Zeker. We hebben nog 3 weken, hè? Nog 3 weken, ja. Slapeloze nachten? Nou ja, Doorgaan. doorgaan. Gewoon gas geven. Oké, dankjewel. Hoi, ik hoor jou zeggen, dit is onze wagen. Ja, dat is waar. En van welke carnavalsclub ben jij? Wemmenum. Wat is het leukste van carnaval? Natuurlijk bouwen en in de stoet meelopen. Nou, wij gaan kijken, hè? Ja, ik hoop als we gaan winnen. Wij komen kijken, is dat goed? Ja. Top, dankjewel. Ja, we hebben net al wat jonge aanwas gesproken en die zijn super trots. Ja, dat denk ik wel. Kijk, we hebben een hele kleine vereniging met heel weinig leden. Kleine 14, 15 volwassenen en 7, 8 kinderen. En ja, de meeste kinderen die komen gewoon dus allemaal helpen. En dat is het leuke ervan. En meelopen in de stoet. Zeker weten en daar genieten wij van. En doen jullie dan veel optochten? Nee, wij doen 2 optochten. Dat is in Klingen en in Hulst. Dat is eigenlijk alles en meer willen wij ook niet. Oh, dat Klingen de thuishaven, hè? Zeker weten. Dankjewel en veel succes. Ja, dank jullie ook nog een fijne avond. Ja, heren, bij carnaval denk ik toch eigenlijk ook wel aan grote dorst. Klopt dat? Ja, heel grote dorst, ja. Hoe komt het dat die wagenbouwers altijd dorst hebben, joh? Ja, omdat er een hele droge lucht hangt hier. Ja, toch wel. Het verdampt snel zeker. Heel snel, ja. Jullie houden ook allemaal echt wel van de carnaval? Dit zijn echt allemaal pure carnavalsliefhebbers hier. En hoeveel stoeten lopen jullie dan? 3 denk ik in Kloosterzande, in Hulst en in Sint-Jansteen sowieso ook. Dus dan wordt het ook weer een druk weekend. Dus voor mij zeker, ja, want ik speel ook nog ergens anders tussendoor. Ja. Dus dat goede schoenen aandoen. Ja, zeker een hele goede schoenen. Dankjewel. Graag gedaan. Maar hoe leuk is dit dat het er weer aan gaat komen? Ik vind het weer fantastisch. We beginnen natuurlijk met het wagentje kijken. Morgen wordt de krant rondgebracht, de aanloop. En zo bijna ieder weekend weer al iets, totdat het echt een feest daar is. Heel veel zin in. Maar ik kan me voorstellen dat jullie als raad al langer bezig zijn. Eigenlijk een heel jaar. Hè? Het moet sowieso voor de 11e van de 11e moet er al wat staan. Hè? Dan begint het liedjesfestival, dan openen we het seizoen. En de tijd daarvoor een rolverdeling. Ja, dan is er al zoveel, zijn er zoveel leuke dingen waar we mee bezig zijn. Maar nu komt het echte werk eraan en super. Begint nou echt de
koorts? Heel erg, ja, zeker. Leuk, veel plezier. Dankjewel en jullie ook en geniet ervan, hè. Goed zo, dankjewel. Iemand uit Vogelwaarde die in Terholen bij de carnaval terechtgekomen is. Hoe komt dat zo? Ja, door mijn vader. Mijn vader komt van Terholen natuurlijk en zo is een beetje met de paplepel ingegoten om hier te komen. Dat merkte ik net al, want er kwam al een heel klein manneke naar me toe. Hij zei, ik heb geholpen met bouwen. Was dat bij jou ook zo? Nou, mijn vader was al lang gestopt, maar uiteindelijk bleef het toch een beetje een soort van hangen om toch een keertje bij te komen. En natuurlijk altijd gewoon bevriend geweest met de carnaval. Dus toen zeiden we oké, we gaan er toch bij. Carnaval brengt gewoon mensen weer terug naar Zeeuws-Vlaanderen. Ja, heel zeker. Ja, het is ook gewoon gezellig. Dus dat maakt het ook gewoon heel belangrijk. Ja, ik zie je genieten. Ja, zeker. Ja. Het is ook gewoon één grote familie met z'n allen. En het is altijd leuk en gezellig. En je hebt elkaar ook gewoon nodig. En soms in deze tijden. Dus zeker, heel leuk. Ja. Dankjewel. Ja, alsjeblieft. Zie je dan elke avond? Ja, de rest 2 weken vakantie en dan is het gas geven. En dan waarschijnlijk na de carnaval ook nog een paar dagen vrij om bij te komen. Ja, een paar dagen bijkomen en dan begint het gewone leven weer. Je staat een half jaar lang te bouwen en het is voor 4 dagen is het weer klaar. Maar je hebt er voor over, graag. Ja, zeker. Het is een leuke hobby en een leuke bezigheid met z'n allen dus. En het is hier in de loods ook heel gezellig altijd. Met hoeveel man, vrouw bouwen? Een mannetje of 10 die bouwen aan de wagen en dan een vrouwtje of 10 die de pakken maken. En dan tijdens de loopgroep zijn we met een man of 40 in totaal. 40? Ja, 40 man die helemaal verkleed ervoor gaat en hun ding gaat doen. Maar ik hoor 10 man bouwen, 10 vrouwen. Dan mis ik toch heel veel mensen die misschien niet altijd meehelpen. Of, Ja, mensen moeten er ook zijn om mee te lopen. Hè. Met 20 man ervoor, dan gaat het ook niet worden. Nee, het ziet er een beetje zielig uit naar zo'n hele grote wagen. Zeker, helemaal gelijk. Dus ja. Succes! Ja, dankjewel. Ik ga nog even gas geven. Ja, volgens mij moet hier nog het een en ander gebeuren. Zeker, zeker. We zijn nu vooral bezig met spuiten en alles wel wit, dus moet eigenlijk nog gekleurd worden. Maar hier gaan we al op volle toeren. Het staat nu bijna allemaal in tweede kleuren en we gaan eigenlijk gewoon volle bak. Ja, en anders moet je er een sneeuwlandschap van maken. Ja, dat zou ook nog kunnen. Nou, het idee is om er eigenlijk allemaal gras van te maken, ook van schuim, een beetje met verschillende materialen te werken. Maar nee, het gaat goed. Het wordt geen sneeuw, het wordt gras. Jullie zijn een vrij jonge groep ook, hè? We hebben eigenlijk van alle leeftijden. In de loopgroep hebben we heel veel mensen ook van 12 tot 14. Maar echt de leden zijn vooral rond de 30 en ouder. Ja. En heb je wel tijd naast je werk of studie? Zeker, zeker. Ik ben hier van de week elke dag geweest. Maar dan is het vooral na school of na werk. Maar ja, zolang het leuk blijft is het leuk, hè? En dat is tot de laatste avond? Ja, zeker, zeker. We proberen eigenlijk altijd zo goed mogelijk voor te bereiden, maar dat lukt inderdaad niet altijd. Ik heb al heel wat stress gevoeld hier in deze loods. Ja, het zit wel tot het plafond hier. Maar als het maar gezellig is. Komt goed. Zeker, zeker. Dankjewel. Nou, we hebben het kunnen zien.
Hulst is er helemaal klaar voor. Het is gezellig druk in de loods. Er wordt heel wat gebouwd en er zal nog heel veel gestrest worden. Maar op naar de carnaval.